allemaal, welkom. Alle kinderen die hier zitten van de hele school. Welkom ook aan de burgemeester, die daar op die mooie rode stoel zit. Welkom ook aan alle genodigden die daar zitten en daarachter de moeders die straks de bibliotheek gaan runnen met elkaar. Nou, dan is het eindelijk zover, jongens en meisjes. Gaan we eindelijk de BIEB op school openen. En de burgemeester die is vanmorgen ook gekomen om ons te gaan voorlezen. Maar, burgemeester, ik heb een beetje een probleempje. Ja, het boek waar u uit zou gaan voorlezen is weg. Ja, ik stomme had... boek, dat stomme boek. Stom. Helemaal niet leuk, dat boek. Stomme boek? Een mopper eend. Ik mopper nooit. Een mopper eend? Een mopper eend? Waarom moppert u zo? Ik mopper nooit. Ik mopper nooit. Ik ben de leukste eend die er is. Nou, ik vind dat u toch wel een beetje moppert nu, hoor. Maar... ja, wat zou je zelf doen als er zo'n boek van je geschreven wordt? Oh, is het boek over u geschreven? Ja. En daar bent u niet blij mee? Nee, natuurlijk niet. Het is toch niet leuk als je bekend staat als een mopper eend? Maar nu mogen we dan niet uit het boek gaan voorlezen? Nee. Oh. Nou ja, burgemeester, dan moet u maar niet weggaan. Want ja, als de mopper eend het niet wil... Maar, lieve mopper eens. Ja? Wil je niet voor één keertje heel lief zijn? Zijn jullie anders allemaal voor niks gekomen? Ja. Ja, dan zitten we hier eigenlijk een beetje voor nop. Dan kunnen we net zo goed weer heel hard gaan werken in de klas, juf. Mopper eens. Nou, dus vooruit dan maar. Maar... waar is het boek dan? Heeft u het boek? Ik heb het boek wel verstopt. Oh. Waar zou de meest geweldige eend nou eigenlijk thuis horen? Waar zou de meest... En is dat hier in de hal? Jazeker. Oh. Ja, gevonden! Ik heb het boek gevonden. Eend klapperde met haar vleugels. Ze plensde en plonsde en plansde. Eend was niet meer mopperig. Ik flipflop in de regen. Kwek, kwek, zong ze. En één voor één deden de anderen mee. Ik rol in de regen. Knor, knor. Ik blaf in de regen. Waf, waf. Ik kukeleku in de regen. Ik hup zo hoog. Hip, hup. Ik drink de regen op, slok, slok. Wat voelt dit geweldig, wekkendigheid. We poepelen en plonzen vrolijk bij de vijver. Zongen ze allemaal in koor. En waar was de grote zwarte wolk gebleven? Verdwenen helemaal weg. En op zijn plaats hing een heldere, glanzende... regenboog. Mag het hekje open en burgemeester, dan mag u samen met de wethouder naar boven.